eerste plaats wil ik jullie allemaal welkom heten hier bij deze afsluiting van de opleiding tot ambulancechauffeur. Directie, medisch management, operationele leiding, liberato, de minister die aanwezig is, PIO's, mag ik jullie eigenlijk niet meer zo noemen, hè, want jullie zijn geen professionals in opleiding meer, maar ondertussen ambulancezorgprofessional in de functie van ambulancechauffeur. De collega's van de IMSA, maar ook de familie en vrienden die mee zijn gekomen naar deze feestelijke gebeurtenis. We zijn met z'n allen een heel tijdje onderweg. We zijn in mei begonnen met de opleiding. 13 mei heb ik gezien. Het is nu 20 december, dus we zijn ongeveer 7 maanden onderweg. En in die tijd hebben we jullie gevormd tot de vakbroeders zoals jullie zijn. Dan moet ik even spieken hoor, als jullie het niet erg vinden. Momentje. Gisteren hebben we de opleiding afgesloten met de eindassessments fase 2. Die hebben jullie allemaal gehaald. En nu staan we dan voor het moment om jullie zometeen te diplomeren. Maar voordat we dat doen wil ik toch ook directie, medisch management, liberato, bedanken voor het vertrouwen wat weer gesteld is in de Academie voor Ambulancezorg om dit opleidingstraject voor jullie af te mogen ronden. Jullie zijn de derde lichting die we hier in dit kader op kan tillen opleiden. En wij menen dat daarmee de ambulance, patiëntenzorg op Aruba weer een frisse impuls heeft gekregen. Ik maak het verhaal ook niet al te lang. Ik denk dat het goed is dat we overgaan tot de diploma-uitreiking. Bij de diploma's horen niet alleen een papiertje, daar komt ook een rijvaardigheidspas bij. Want het vak omvat niet alleen het assisteren van de verpleegkundige, medisch inhoudelijk en qua bijstand aan de patiënt. Maar het rijvaardigheidsdeel is natuurlijk een belangrijk onderdeel van de opleiding geweest. En een deel van je vak. Nu hebben we het zo gedaan dat we jullie één voor één naar voren gaan roepen, als ik het goed begrepen heb. En ik heb van de collega's gevraagd om wat quotes van jullie op te schrijven, zodat we een persoonlijk nootje op kunnen lichten, dat jullie waarschijnlijk iets gaat zeggen, voordat we tot de formele ondertekening overgaan.